Het worden spannende verkiezingen, bestuursverkiezingen, voor wat betreft de bond bij het Rkz. Vandaag was dan tot 12 uur de tijd om de lijsten binnen te hebben. Jetty Melgerts die heeft ook een lijst ingediend, wat betekent dat er 2 lijsten zullen zijn. De andere lijst die is onder aanvoering van de heer Gil. Maar mevrouw Melgerts die wilde een kopie van het lijst van de heer Gil en dat heeft zij toen niet gehad, waarvan zij dan uitgaat dat er slechts 1 lijst is welke zal meedingen aan de bestuursverkiezingen eind november. Mevrouw Melgerts is de laatste tijd ook beklad. Wat beschuldigingen zijn er geuit aan haar adres en dat heeft zij dan toen allemaal gemeend om aan te geven aan het TBN Primelot, zodat de gemeenschap daarover mag weten hoe het allemaal in elkaar zit. U hoort mevrouw Jetty Melgerts vanochtend bij het Rkz. We staan hier voor het indienen van de kandidatenlijst. Er komt de verkiezing 28 november. En men heeft aangegeven dat we tot 12 uur de kans hebben om onze kandidatenlijst te overhandigen. Dus ik ben hier bij een van de bestuursleden. Ja. Ik heb hier een brief. Er zijn enkele mensen die hier zijn, omdat u weet, we zijn niet het zittend bestuur, dus je kan geen mensen mobiliseren. En waar is hij? Er staat geschreven aan het bond van het Sint-Vincentius ziekenhuis, meneer Clyde, ik dacht dat u dichterbij zou komen, betreft indiening kandidatenlijst bestuursverkiezing 2019. Geachte bestuur, ik wist niet wat ik moet zeggen, want daar is hij waarnemer, daar is hij voorzitter. Dus ik wist het niet, dus daarom heb ik gezegd, geachte bestuur. Hierbij dienen wij u de kandidatenlijst voor de bestuursverkiezing van 2019, die ondersteund wordt door 125 contribuerende leden. Alsjeblieft, is getekend door lid Melgers, Bond Rkz. Ik ben niet gerouilleerd. Er stond iets in de pers. Ik vind het heel erg dat de pers niet communiceert dat ik gerouilleerd ben. Er is ook via die app, ze hebben een speciale app, hebben ze zoveel gezegd over mevrouw Melgers. Maar mevrouw Melgers is niet gerouilleerd. Ik heb hem persoonlijk gezegd, ik heb gezegd, je moet je huiswerk beter maken als je zaken wil aanpakken. En buitendien, een ALV bepaalt wat er gebeurt en niet een bestuur. En dat zeg ik ook tegen de leden. Een ALV is het hoogste orgaan. Zelfs bemiddelingsraad mag niet komen aan zaken waar ze akkoord zijn geweest. Het mag niet. Dus meneer, kijkt u hier. U heeft hier 7. Er zijn 7 kandidaten met 125 contribuerende leden. U bent daar bezig. Ik dacht dat u het in ontvangst zou nemen. En ik vind het wel jammer dat wij zijn lijsten niet mogen inzien. Want nu op het ogenblik, we moeten het zien. Want het is een streefdatum, punt uit. Dat wil zeggen, er mag geen enkel kandidaat erbij. Want dat geeft me ook de gelegenheid om nu te gaan lopen. Om weer kandidaten te zoeken. Ze hebben duidelijk gezegd, in een rondschrijven is het geweest, hè, van tot 12 uur. Nou, we zijn hier. Ik vraag naar zijn lijst en u heeft gehoord wat hij gezegd heeft. Het hoeft niet. Dit hoor ik voor het eerst. Dus, kan ik het overhandigen aan u? Of wilt u het niet halen? Moet u geschoven worden naar hier om het op te halen? Het wordt ingediend, maar waar is uw lijst? Dankjewel. Waar is het? Waar is uw lijst, meneer Giel, waarnemend, af en toe voorzitter? Waar is uw lijst? Want we moeten het zien. We moeten het zien. U begrijpt waarover ik het heb, toch? Je hebt een deadline gesteld, wij komen. En waar is je lijst? We moeten inzage hebben. Hoeveel contribuerende leden heb je op een lijst? We moeten het hebben. En ik denk dat we gaan staan totdat het... Hoe laat is het? 11:30. We moeten het hebben.
U komt van de hoger kader van CIFES, dus u moet weten hoe zaken lopen. Dus dat is hem, u heeft gehoord, ik zie zijn attitude. Iemand met een body die komt en geeft mezelf een handdruk. Dank u wel, tot de verkiezing. Want de verkiezing is een heel mooi ding, als het netjes wordt gedragen. Waarom acht u het belangrijk om een... Wel, u weet zelf dat ik voorzitter ben geweest. Waarnemend voorzitter, laat me niet hetzelfde fout gaan. Waarnemend voorzitter. En ik zal zeggen, laat me eerlijk zijn, vanaf ik ben gekozen, nu ga ik praten. Vanaf ik ben gekozen door het bestuur als ondervoorzitter, had meneer Clyde moeite mee. Toen meneer Haverkamp weg is gegaan, heeft hij me gezet als waarnemend voorzitter. Hij had er moeite mee. Wat is gaan gebeuren? U weet het zelf, want ik observeer nu. Wanneer we bezig waren te onderhandelen, toen was meneer Haverkamp er nog. En meneer Hinder heeft hem vaak erop gewezen. Je hebt geen grip op je mensen. Want we vergaderen daar en de mensen zijn daar bezig. Kan niet. En ik ben gaan evalueren en ik zie van, hé, wat gebeurt er? En de mensen hebben het zelf verteld, niet aan mij, maar aan de kandidaat die hier staat. Van luister, feitelijk, misschien is het spijt die ze hebben. Feitelijk is het zo, wordt zij altijd aangezet door de waarnemend of voorzitter, ik weet niet wat hij is. Van dat wij de vergadering moeten verstoren. U bent er ook bij betrokken. Ja? Want hij heeft ook vaak gebeld. En dan kregen de mensen vragen om te stellen. We zitten in één bestuur. Deze meneer, ja, heeft het zodanig gedaan dat als we vergaderen als bestuur om te komen tot een compromis met de directie, dan worden die gesprekken opgenomen. En dan wordt het doorgestuurd. Dus wanneer je gaat praten, weet de directie al waarover het gaat. Ik zet het in de media, want er zijn instanties waar je me kan brengen als ik in de fout ben. Wat is er ook? We gaan naar de minister van Volksgezondheid. En daar zit hij ook, is niet dat het een ziekte is, daar zit hij ook het gesprek op te nemen. Gelukkig dat hij gezegd heeft dat hij het heeft opgenomen. Ik zeg, ik trap je van, zo heb je me niet. Want dan maak je deuren open. Die deuren die open zijn gemaakt, maak je dicht. We zeggen, ga naar de minister zonder afspraak. We zeggen, ga naar de president zonder afspraak. Ik ben ze dankbaar. Want ze konden hebben gezegd van, wie bent u mevrouw? U heeft geen afspraak. Maar ze hebben ons altijd ondersteund. Het tweede wat ik wil meegeven, we hebben mooie samenwerking. Ik althans, nu ga ik praten over ik. Want wanneer ik kijk naar het bestuur, heb ik het altijd gedaan. Ik heb hard gewerkt. Ik heb altijd een heel positief onderhandeling gehad met de directie. De directie heeft gezegd, ik heb geen geld. Want we hadden al een overeenkomst gemaakt met de toelages die vertrapt zijn geworden bij de bemiddelingsraad. Want men vindt de bemiddelingsraad is niks. Op het moment dat de ALV een besluit heeft genomen, is het hoogste orgaan, daar mag niemand meer aan geen enkel toelage. En dat is gebeurd. En dezezelfde meneer, ja, ik vind, als je weet dat je sterk staat en ik schuif op, ga ervoor. Maar steeds was het op en aanmerkingen. Steeds moet ik ze zeggen van, luister, zo gaat het niet. Dus is niet dat ik heb ze ook benaderd. Van dit kan niet, kijk, de ALV heeft al besloten, dat is dit, sorry bemiddelingsraad, hier aan kunt u niet komen. Want de ALV heeft al een besluit genomen, het hoogste orgaan. Dan ga je praten alleen maar over salarissen. Maar je gaat die andere zaken, waar de ALV heeft besloten om het uit te voeren, daaraan ga je niet knippen. Het mag niet, want dan moet je terug naar de ALV. Maar ze gaan naar de ALV alsof ze voorstellen hebben gegeven. Het is geen enkel voorstel meer. De mensen hebben een besluit genomen, de ALV heeft een besluit genomen. Dan moet je niet komen alsof het een voorstel is. Dan moet je gaan werken met salaris, wat het probleem. Maar de algemeen directeur zei, ik heb geen geld. Hetgene wat we hebben gevraagd voor salaris. Ik zeg, is goed, dan gaan we het samen doen.
Daarom ging ik naar de ministers. Daarom heb ik brief geschreven. Daarom ik ging, omdat ik dat geleerd heb van de moederbond, meneer Grep. Hij zegt, we moeten nooit ruzie maken als er geen geld is. We moeten vrienden blijven, want we hebben één doel voor ogen. Vooruitgang het ziekenhuis, vooruitgang voor het personeel. Hij heeft en als ik weer even mag overstappen. Men zegt, ik heb geen hoger kader. Wel, ik vraag me af hoe het komt, maar ja. Maar ik ben zo ingewerkt door de moederbond. Melgers, maak je klaar vanavond, ga je naar bemiddelingsraad. Het gaat niet om Sint-Vicenties. Het gaat om een ander bedrijf. Maar je wordt getraind. Ze hebben me naar het buitenland gestuurd. Je wordt getraind. Maar wanneer je zegt, ik ben kader en je blijft maar zitten. En je kan niet, die stap niet maken naar de minister om middelen te zoeken voor deze mensen. Dan moet je je mond dicht houden. Want kijk wat ze hier voor me hier hebben gezet. Een aantal aantijgingen aan uw adres? Aan mijn adres. Maar ik weet niet of u me live wil hebben. Ik zoek een live. Want er is ook iets gebeurd. Het gaat om 54.000 die is verschenen. Verloren, als ik het zo zeg. En ze hebben hier aangegeven. Het is gebeurd tijdens mijn bewind. Het is uitgevoerd. Met andere woorden, ik had er kennis van. Ik zat in Nederland. Ik kom. En ik word gebeld. Dit en dit en dit. Ik wist niks van het project af. Want als ze hadden voorgehouden van de mensen moeten dit betalen. De mensen die me kennen, die kennen me. Ik ga het gratis zoeken. Ik ga het gratis zoeken. Toen ze me hebben benaderd, heb ik niet eens gekeken naar die 54.000. Ik dacht aan één ding. Het personeel, ze moeten hun pakketten hebben. Ik ben geweest naar de voorzitter. Ik noem naam, ik jok niet. De voorzitter, Jenny Simons, heeft een schrijven gehad. De first lady heeft een schrijven gehad. De voorzitter, Jenny Simons, zegt, hoe is het mogelijk dat mensen met zoveel gelden moeten rondlopen? Terecht. De first lady, de secretaresse, zegt, we gaan helpen. Geef me een stapel met lijsten om deze mensen te registreren. En ik zet het aan, ik weet niet wie ze is, of het commissaris, waarnemer, secretaris. Ik hoor heel wat functies die ik niet ken. Heb ik het overhandigd. En de secretaris, de secretaresse die belt mij. Mevrouw Melgers, het is niet volledig met voornaam geschreven voorletter. Ik heb haar toen gezegd, laat het maar. Want je moet rekening houden, als je van het buitenland komt, moet je toch een beetje even rusten, hè? Dus hier schrijven ze 54. Die case wordt weer opgeramd. Ik ga desnoods naar de minister van Justitie en Politie. Ze moeten gaan kijken wat er eigenlijk is. Het personeel zegt tegen mij, ik heb niks gedaan, maar ik heb wel veel gedaan. Meneer Kleij die zit hier. Het gaat erom, het personeel heeft bepaalde dingen aangehaald. En ik luister. En ik ga het verwerken. Hoe komt het? Er is een nieuw systeem, de mensen kunnen daar via sturen naar een ander bedrijf. Dus ik ga mee en dezezelfde meneer Kleij zegt, hij komt mee. Dus ik ga en ik vraag naar de manager. En de manager zegt tegen mij, hij zegt, als er 2 mensen zijn, tekenbevoegdheid, wordt het overgemaakt. Ik zeg, oh, maar die dame zegt, de Bali-medewerker heeft gezegd dat het niet kan. Ik bel die zekere, ik heb respect voor kinderen hoor, dus ik ga de naam niet noemen. Zeg van, luister, men heeft je nu nodig. Je moet gaan wijzen wie die Bali-medewerker is. Hij was erbij. En ik ga en ik smeek er. Ik zeg, het kan een inside story zijn. Die dame is niet geweest. En in een vergadering waar we zaten, heeft die dame de mond voorbij gesproken, of ik het moet zeggen, heeft ze gezegd, ze was samen met Clyde in de bank. Die hele vergadering moest even zuchten, zelf meneer Haverkamp. We gaan naar, we gaan naar de politie daar, haven, Nieuwe Haven, kapitale delicten en zo. Wat ik ook heb begrepen, ik zeg het, ik ben niet bang om het te zeggen, is van het bestuur. Zij hebben me gezegd, de bestuursleden wisten niet dat dat geld gehaald zou worden. 3 mensen maar. De penningmeester, de secretaris en Clyde, die commissaris is. Wat? En hij heeft toen gebeld naar de mensen en heeft gezegd van, we worden beroofd. Zo'n kleurwagen, zo'n kenteken. En de
mensen hebben hem erop gewezen. Het lijkt alsof je in die wagen zat. Want hoe weet je precies dat de mensen beroofd worden met zo'n kleurwagen? Ik zeg geen onwaarheden. Begrijpt u? En de mensen zeggen, ja, maar nu pas kom ik ermee. Ik was niet aanwezig, ik heb mijn best gedaan. Toch? Maar het feit dat ze hier hebben geplaatst dat ik aanwezig ben, dat kies ze opbakken. Want ik weet dat ik clean ben. Ik zit in verschillende organisaties, ook sociale organisaties. En het is niet netjes, mensen moeten mij vertrouwen. Mensen moeten mij vertrouwen. Wanneer ik ga, moet men niet zeggen, is die mevrouw van die 54.000. Ze gaan anderen niet kunnen helpen. Alles wat ik hier heb besproken, is eer en geweten. Het is geen enkele leugen. Maar die mij triggert me. Kijkt u hier. Maar de vraag is... Uw bestuur wil dat doen voor de leden. En ik neem aan dat ook van de heer Clyde. Waarom zoveel vijandigheid tussen jullie? Ik ben blij met die vraag. Want ik vraag me ook af. Waarom zoveel vijandigheid in bestuur? Dus wanneer ik soms kijk naar de bestuursleden, dan vraag ik me af. Heb ik met deze mensen gezeten? Dan heb ik hard gewerkt. Want ik stond alleen. Heb ik met deze mensen gezeten? En ik wil ook iets recht trekken. Want wanneer de mensen aangeven dat ze een lijst ondersteunen of ze zetten zich voor als kandidaat, dan worden ze bedreigd. Dan worden ze beschuldigd. Jij bent de persoon die app gestuurd heeft naar Melgers, want ik kreeg die appjes. Vandaag wil ik verklaren, leden, werknemers, ik kreeg die apps van het bestuur van de bond en niet van medewerkers. Ik kreeg het van bestuur van de bond. Het moet niet doorbroken worden. Ze beschuldigen iemand van afdeling 60 is beschuldigd. Jij bent de persoon. Dus als ik goed ben met iemand, is het als maar die sheriff. Als maar die zeker is in de app. Die apps zijn allemaal gestuurd door zelf de bestuursleden. Ik heb één bestuurslid zelf gezegd, ik wil niks horen. Stuur het niet meer naar mij toe. Maar je had ook bekennen dat de bestuurslid is. Wie? Ik heb gezegd, ik heb respect voor de kinderen van de mensen. Ik heb respect ervoor. Want een dame heeft een opmerking gemaakt, ik ga naar haar toe. Ik zeg, ik heb respect voor jouw kinderen om zo om te gaan. Omdat kinderen gevoelig gesnaard zijn. Begrijpt u? Overal, zelfs in het assemblee worden kinderen besproken negatief. Maar we moeten kijken, wat doen wij naar de kinderen toe. En daarom, ik heb gezegd, commissaris waarnemend, secretaris, jullie weten het, want jullie hebben die brief gezien. Maar ik zal geen naam noemen. Ik zeg Clyde's naam, omdat hij een vieze rol gespeeld heeft. Waar we redding konden brengen voor de mensen, heeft hij de mensen... Nee, nou, hoe zal ik heb er geen woorden voor. Want ik kan niet indenken dat we in een bestuur zitten. En dat je zo handelt. Dat je in een bestuur zit. Je moet je CA ook kennen. We hebben de deurwaarden gestuurd voor hun. Waarom? Ze hadden zo'n belemmering gezet dat er geen tweede of derde lijst binnen kon komen. Hebben wij toen een deurwaarde gestuurd volgens statuten, dit. En toen is die tweede lijst naar boven. Nou, en hun adviseur, ik zal ook geen naam noemen, van C47, is ook voorgehouden, ook in de vergadering. Ze zijn in de fout geweest. Maar zorgt de spanning tussen u en de heer Clyde, dat er ook spanning is onder het personeel? Want nu is een deel achter u, een deel onder dit bestuur. Ik weet niet wie achter me staat. Maar ik weet wel dat er een appgroep is. En daar worden alle vieze vuile was daar gegooid. Op dit niveau? Ja. Er is een, en wanneer u komt op de vergaderingen, zijn er hooguit 30 mensen, die appgroep. Dus hij heeft zijn groep. Zelf had hij een bekendmaking gemaakt. Waar hoe heet dat weer? Bemiddelingsraad. En ik heb toen een bericht gestuurd voor de persoon die ze ondersteunt. Is het een mededeling naar die appgroep of is er een vergadering? Want je leden stelt geen 30 mensen. Je kan niet blijven fixeren op een appgroep. En ik zag heel wat dingen gebeuren.
En ik zei van nee, er moet iets anders gebeuren. Er moet iets anders plaatsvinden. En toen hebben we gezegd nee, dan gaan we naar een tweede lijst toe.